Mijn naam is Tessa de Bie. Ik ben student klinische gezondheidswetenschappen. En binnen die opleiding heb ik gekozen voor de richting fysiotherapiewetenschap. Ik heb voor het masterprogramma gekozen omdat ik in de eerste lijn als fysiotherapeut regelmatig tegen problemen aanloop waar ik eigenlijk heel weinig mee kan. Ik heb het idee dat dingen anders kunnen of beter kunnen. En toen ben ik een masterprogramma gaan zoeken om mezelf ook verder uit te dagen. En toen kwam ik fysiotherapiewetenschap tegen. Zeker het stukje deeltijd was voor mij een enorme pre, omdat ik ook gewoon mijn werk als fysiotherapeut nog daarnaast kon blijven doen. Dus toen heb ik me gewoon ingeschreven en ben ik ervoor gegaan. Mijn naam is Martijn Pistels, ik ben programmacoördinator van de Master of Fysiotherapie Wetenschap binnen de opleiding Klinische Gezondheidswetenschap. Deze opleiding richt zich specifiek op de klinische praktijk van hoe kunnen er betere interventies ontwikkeld worden, hoe kunnen we betere diagnostiek doen in de praktijk, maar hoe weten we bijvoorbeeld ook wat meer over de prognose van de patiënt. Mijn naam is Nick Koendes. Binnen de opleiding Klinische Gezondheidswetenschappen ben ik afgestudeerd in de richting fysiotherapiewetenschap. Ik ben fysiotherapeut, onderzoeker en raadslid in het Radboud UMC. En verder ben ik ook nog redactielid fysiopraxis. Het masterprogramma heeft me vooral kennis en vaardigheden met betrekking tot onderzoek doen gebracht. Die kon ik meteen in de praktijk toepassen. Dus dat vond ik heel leuk. Ik ben ook meteen begonnen met wat experimenten om de zorg te verbeteren. Verder heeft het me ook een nieuw netwerk gebracht. Dus ik ga nu vaker naar binnenlandse en buitenlandse congressen en kom daar bekenden tegen. Het heeft ook een klein sociaal netwerkje gestart met andere fysiotherapiewetenschappers waarmee ik naar etentjes ga. En ik heb ook al meerdere bruiloften meegemaakt van fysiotherapiewetenschappers. Ja, het masterprogramma heeft mij vooral heel veel onderzoeksskills aangeleerd. Ik zit nu in mijn tweede jaar en ik heb afgelopen jaren echt heel veel onderzoeken moeten schrijven zelf. Daar leer je heel veel van. Daarnaast hebben we ook geleerd om kritisch te kijken naar andere onderzoeken. Dus niet gewoon alles maar geloven wat je leest, maar net even het stapje verder te denken. En mijn favoriete onderdeel is echt een stukje visieoverdracht. Dus ook daadwerkelijk gaan overbrengen wat je aan het doen bent qua onderzoek aan andere zorgverleners of andere partijen. Wat de opleiding uniek maakt is dat het enerzijds kleinschalig onderwijs is, anderzijds is het ook een opleiding specifiek voor fysiotherapeuten om te leren hoe je klinisch wetenschappelijk onderzoek doet om echt de zorgpraktijk van morgen te verbeteren. En als laatste ook dat je onderwijs krijgt van experts en onderzoekers binnen het vakgebied. Dus je leert het van mensen die ook daar zelf zeg maar, bezig zijn met het ontwikkelen van de zorg van morgen. De sfeer was eigenlijk heel erg prettig en de begeleiding was heel erg persoonlijk. Ik vond het leuk om met allemaal gelijkgestemden aan de opleiding te beginnen. En eigenlijk iedereen komt met hetzelfde doel. Ik wil verder leren. En dat merk je echt wel in de energie en de passie. Dat iedereen er doelgericht voor gekozen heeft. Ja, ik ben eigenlijk heel erg open in deze master gestapt. Omdat ik niet goed wist welke kant ik op wilde. Maar het fijne vind ik dat ik nog steeds heel veel kanten nu op kan gaan. Terwijl ik eerst echt alleen als fysiotherapeut in de fysiotherapie kon blijven, kan ik nu ook de onderzoekswereld in. Misschien meer beleidsmatig, meer management. En ik wil dit jaar gewoon echt gaan ontdekken welke kant ik op wil. En maar het stukje onderzoek en beleid, dat trekt mij wel heel erg. Dus misschien dat ik ooit onderzoeker ga worden bij een beleidsorganisatie of een groot onderzoeksinstituut. Ben jij student of ben je fysiotherapeut? En vraag je je regelmatig af bij de dingen die we doen als fysiotherapeut van werkt dit wel? Is dit wel de beste methode? Kunnen we dit niet op een betere manier aanpakken? Zijn dat dingen die je inspireren en waar je graag aan zou willen werken om de zorg voor patiënten te verbeteren? Dan nodig je van harte uit om onze opleiding te komen doen en te leren om aan de slag te gaan als klinisch gezondheidswetenschapper om de fysiotherapie van morgen te verbeteren.